genomineerden voor de AVAS Award. Die vind je ook werkelijk overal, hè? We zijn in Diemen bij de Manpower Group. Manpower Group is al ruim 65 jaar de HR-expert in het ontwikkelen en aanbieden van innovatieve arbeidsmarktoplossingen. In 82 landen bedienen ze ruim 400.000 klanten. 6 jaar geleden, wat deed je toen voor werk? 6 jaar geleden was ik administratief medewerker op de HR-afdeling van Manpower. En toen kwam opeens AVAS? Toen kwam AVAS. Nou, de bedoeling was dat ik 3 maanden... Nog eventjes een soort helpdeskfunctie zou gaan vervullen. En uiteindelijk zijn we 6 jaar verder en heb ik mijn eigen functie gecreëerd en ben ik applicatiebeheerder geworden van AVAS Profit. Wat heeft het Manpower opgeleverd dat AVAS binnen de deuren kwam? Dat AVAS binnen de deuren kwam heeft ons opgeleverd dat wij waar we nu staan onze papierstroom behoorlijk hebben verminderd. We zijn nu zover dat we bijna alle dossier-items digitaal en bevestigingsbrieven digitaal bevestigen aan onze medewerkers. Per mail gaat dat. En dat de managers en de medewerkers nu zelf de regie ook in handen hebben om personele wijzigingen door te voeren. Zijn die kritisch gebruiker? Wij zijn zeker kritisch gebruiker. AVAS is zelf natuurlijk ook kritisch op de software die ze leveren. En zij nodigen ook ieder jaar aan het begin van het jaar een aantal klanten uit om met hun mee te denken hoe het systeem verbeterd kan worden en hoe de processen geoptimaliseerd kunnen worden. 6 jaar geleden zat je nog tussen de papieren op een HR-afdeling. En nu zit je mee te beslissen over hoe software beter gemaakt kan worden. Ja, nou, wie had dat ooit gedacht? Strikvragen, is er nog ergens een fax? Nee, die is er niet meer. Een tijd terug was hij er nog wel, maar dat knisperende geluid is weg. Printers? Printers hebben we nog wel, een hele grote. En daarvan hopen wij dat we dit jaar de stekker eruit kunnen trekken. Waarom gaan jullie die award winnen? Wij zijn dagelijks bezig met het innoveren en het optimaliseren van het systeem AVAS Profit. En wij zoeken erbij ook regelmatig de randjes op. Dus wij dagen AVAS uit om met ons mee te denken daarin. Jij daagt AVAS uit, want als het award gewonnen wordt, dan win jij. Samen met mijn collega's. Ik mag hem misschien in ontvangst nemen, maar het is zeker ook een kroontje op het werk van de andere collega's. Niet zo bescheiden. Gewoon voor jou. Ja, nou, dan gaat hij bij mij op een nachtkastje staan. Weer een genomineerde erbij. Nou, stem maar, hè.